Je moet gewoon aan de norm voldoen. School afmaken, werk zoeken en niet denken van ik krijg gewoon maar een uitkering. Dus het is hier gewoon het normale harde beleid in de sociale zekerheid. En als je dat niet doet, nou, dan krijg je ook niks. Zo stelt burgemeester Kronen de norm. Oerlijst, trots drugshandel, berovings en geweld die het is aan. Het gaat om een groep van tientallen aantal jaren dat de gemeente het erg op had. Er komt onder oren een preventieve aanpak. We willen juist voorkomen dat er meer mensen op het criminele pad komen. Dus dat geldt ook voor jongeren, gezinnen, vaak alleenstaande ouders. Die willen we helpen met gezinsondersteuning, schoolverlaten voorkomen, helpen aan werk. Op precies dezelfde manier als andere Nederlanders, maar hier wat geconcentreerd om de groep beter te kunnen bereiken. Er komt een taskforce om de oerlijst aan te pakken. Het is natuurlijk verspreid door de stad, maar vooral in een paar wijken. Dat je niet overal opnieuw begint, maar dat je dat gecoördineerd doet. Ook de gemeenschap wordt er expliciet bij betrokken, want er zijn heel veel Antillianen die zich ook ergeren, want het werpt ook op hun goede werk een negatieve schaduw. Oerlijst veroorzaak in de Antillianen die het waarom willen naar de Antillen krijgen 4.000 euro aan reiskosten. Soms is een perspectief beter als je teruggaat naar de Antillen, dat je daar een betere toekomst hebt. Dan ondersteunen we dat. Dat doen we trouwens ook met andere groepen wel. En dan zorgen we ook dat dat natuurlijk helpt. Dus mensen kunnen er niet zomaar weer terugkomen. Het is geen vakantieticket. Ze worden dan uitschreeuwen en kunnen haar net weer inschreeuwen. Je moet tegen 2 hele ton om de oerlijstveroorzakers. Is dat een heel soort? Nee, dat valt wel mee. Dat komt ook uit de potjes die we hebben voor sociaal en preventiebeleid. En het is ook heel effectief, want het is veel duurder als mensen schoolverlaten zijn, als ze geen werk hebben, als ze uitkering krijgen, is allemaal veel duurder. De oerlijst vindt plak op de Wijze, in Bilgaard en in de Vrijheidswijk, maar ook op andere plekken in de stad.